Hallo en welkom bij de speluitleg voor het spelletje Rainbow Pirates. Rainbow Pirates wordt uitgegeven door Goliath. Kan je spelen van 2 tot 5 spelers en duurt ongeveer een tiental minuutjes. Eerst en vooral hebben we onze Rainbow Pirates kaarten en elke speler die meespeelt, die krijgt er 7. Daarna wordt de trekstapel of de speelstapel in het midden van de tafel gelegd. De bovenste 2 kaarten die worden omgedraaid. En er moet ruimte zijn voor een aflegstapel. Een eerste speler wordt gekozen en dan is het tijd om het spelletje te starten. Alvorens de regels uit te leggen, ga ik toch wel even overlopen welke soort kaarten er allemaal zijn. Eerst en vooral zijn er de kleurenkaarten. Dus die gaan van 1 tot en met 7. Ik heb nu 1 tot en met 4 in de hand. We hebben een joker die eender welke kleurenkaart kan vervangen. Wij hebben ook zwarte kaarten waarop acties vermeld staan. En wij hebben ook onze Rainbow Pirates die veel punten waard zijn. Tijdens je beurt kan je 3 acties doen en deze acties mag je zoveel doen als je wil en mag je ook doen in eender welke volgorde. De eerste actie is kaarten op het eiland plaatsen. Als je kaarten op je eiland plaatst, dan moet dit gebeuren met steeds een minimum van 3 kaarten. Dus ofwel 3 keer dezelfde kleur. Ziezo, laten we veronderstellen dat dit mijn eiland is. En dan hebben we hier nog 4 kaarten opeenvolgend. Dit is ook een set van minimum 3 kaarten. Het zijn er 4, dus ik mag deze op mijn eiland plaatsen. Het is belangrijk als ik een Rainbow Pirate in mijn hand heb, dat ik die ook verplicht moet spelen en op mijn eiland leggen. Want alle kaarten die ik kan spelen, die moet ik ook spelen, tenzij ik een joker zou moeten gebruiken. Naast de kleurenkaarten of de Rainbow Pirate mag ik ook 3 zwarte kaarten gewoon op mijn eiland leggen om dan de punten op het einde van het spel te verzamelen. Een tweede soort actie is eigenlijk je eiland een beetje reorganiseren. Als ik bijvoorbeeld deze kaarten in handen heb en ik wil bijvoorbeeld mijn 3 later nog gebruiken, dan kan ik mijn 3 allemaal in handen nemen. Laten we veronderstellen dat ik hier nog een 1 en een 2 bij heb. Dan kan ik deze set maken die mij later meer zal opbrengen. Deze 2 3'en die moet ik dan weer in mijn hand nemen, want ik kan daar geen set mee vormen. En onze derde actie die is gewoonweg het spelen van onze zwarte kaarten. Als we een zwarte kaart spelen, dan zeggen we welke kaart dit is. Zeggen we ook welke actie erbij staat. En dan zijn er 2 opties. Ik leg die eerst op de aflegstapel om te tonen van ik ga deze actie uitvoeren. En dan zijn er of kunnen de tegenspelers die actie blokkeren. In dit geval, als er een piña colada, dus een gele kaart op wordt gelegd, dan wordt die geblokkeerd. Wordt die niet geblokkeerd, dan gaat het effect gewoonweg verder. Een speler eindigt zijn beurt door ofwel de 2 open kaarten van de trekstapel te nemen, of 2 kaarten van de trekstapel te nemen. Let op, nee, je kan niet 1 kaart hiervan nemen en een andere kaart van de trekstapel. Nee, het is ofwel 2 kaarten hier, ofwel 2 kaarten van de trekstapel. En dan is het de beurt aan de volgende speler. Tijdens de beurt van je tegenspelers kan je eigenlijk niets anders doen dan enkel en alleen de zwarte kaarten eventueel te blokkeren, want je bent ook niet verplicht om dat te doen. Er zijn 2 manieren waarop het spel kan eindigen. Eerst en vooral wanneer de trekstapel gewoon leeg is. Dan zullen alle spelers de sets die ze nog kunnen maken op hun eiland of op hun speelgebied plaatsen. Of het kan zijn dat een speler uitgaat. Wat is uitgaan? Wel, eerst en vooral moet een speler dan 2 keer een regenboog kunnen maken. Dus het betekent dat jij een set maakt van 7 kaarten, van de 7 gekleurde kaarten. 2 keer. Dan speelt hij zijn hand leeg en dan kan een speler uitgaan. Op wat moet de speler nog letten? Als hij bijvoorbeeld toch nog een zwarte kaart speelt, want hij moet die afleiden en sommige zwarte kaarten die zorgen ervoor dat je opnieuw kaarten in je hand krijgt. Dus alles uitgespeeld, een lege hand, 2 keer een regenboog hebben en dan gaat een speler uit. Vanaf het ogenblik dat een speler uit is, gaan de andere spelers ook geen sets meer maken en worden de punten opgeteld.
De puntentelling is vrij simpel. Deze kaart is 5 punten waard. Elke kaart is 1 punt waard. En ben je uitgegaan, dan krijg je nog eens 5 punten extra. De speler die de meeste punten heeft verzameld, die wint het spel. Ziezo, dit was onze speluitleg van het spelletje Rainbow Pirates. Bedankt om te kijken.